Nou, daar gaat hij. Eindhoven, proficiat. 1, 2, 3. Minister Camiel Eurlings heeft dinsdagochtend in een feestelijke sfeer de randweg Eindhoven geopend. Het was voor hem een van zijn laatste klussen als minister. Eurlings complimenteerde alle betrokken partijen dat het project binnen afgesproken tijd en budget is afgerond. Hij noemde de randweg een voorbeeld voor de rest van Nederland. Ja, geweldig feest. Echt prachtig voor de regio. Maar ook waanzinnig belangrijk voor ons land. Want dit gebied, Zuidoost-Brabant, is een hele grote economische motor voor ons hele land. Dus gelukkig dat we hier eindelijk geïnvesteerd hebben. Dus van de zotte dat het zo lang geduurd heeft, zeg ik u, dat hier zo'n project gerealiseerd is. Daar waar in de Randstad investeringen vaak veel gemakkelijker gebeuren. Ook de Eindhovense burgemeester Rob van Gijzel is trots op zijn nieuwe weg. En er is natuurlijk hard aan gewerkt en er is iets heel bijzonders neergezet. Zowel in het proces van het vervaardigen van de ombouw als wel het product. We hebben nu de scheiding, doorgaand verkeer en lokaal verkeer. Maar ook de manier waarop ze het gedaan hebben. Dat is echt zo'n majeur werk. Het is echt heel groot werk, ongekend in Nederland. Europees van topniveau. Wat ik ook nog zo mooi vind is dat tijdens de aanleg de files niet zijn toegenomen, wat normaal tijdens verbouwingen altijd zo is, maar net 38% zijn afgenomen. Dat is echt heel uniek. Wat dat betreft een voorbeeld voor alle projecten in ons land. Peter van Zwam is 4 jaar projectleider geweest van de verbouwingen. Ook hij kon feest vieren. Had u van tevoren gedacht dat het binnen de tijd en binnen het budget zou blijven? We hadden het wel gehoopt, maar het blijft gedurende die 4 jaar toch altijd passen en meten. Heel goed met elkaar afspreken. En we zijn er ontzettend blij mee dat het ook gelukt is. Oh ja, en Camiel Eurlings kon het niet laten om ook nog even voor de verkiezingen iets te zeggen over de VVD. Ik heb alles op alles gezet om die versnelling qua wegenaanleg er doorheen te krijgen. En ik ben er best trots op dat we 2 keer zoveel wegen aanleggen met de PvdA dan we hiervoor met de VVD deden. Maar het afscheid nemen komt natuurlijk dadelijk toch heel abrupt. Ik moet echt nog kijken welke richting ik op ga en wat ik met de meer vrije tijd ga doen. Behouden is mijn privé, dus het zal wennen zijn. Maar dit hier neemt niemand ons meer af. Super.